Dit is echt voetbal, hè? Nou, dit is mooi. En één is goed, hè, die paardje. Ja. Dat blijft zo mooi staan. Niet dat meer donderdag gegeven hadden wat je lang met de slagen beland. Ja. Of in Italië of in... Doet er met het aangename. Ja. Met er al op baan of niet? En dan gaat hij eruit. Even wassen nog even. Ja. Ik wil eigenlijk iedereen erop hebben. Ja, die heeft gestaan. En dan gaan we... En dan gaan jullie dan in galop. Nou, hier besteed ik niet hoor. Hij vond het wel leuk. Oké, voorzichtig met het paaltje.